Internet Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Valentine Theater Show! Op vrijdag 14 februari organiseert Roosevelt Counseling Entertainment Theater Show. Sweetie Lobitori, cabaretier Michael Roosevelt, relatiecoach en seksuoloog Skoos Kroger, bekend van Den Boy Fubakajari. Muziek door DJ Vincent. Locatie, Wie Eetgekerkie. Tijd 8 uur tot 11:30 's avonds. Haal je tickets bij Eetcafé De Draver of Ricardo Eetcafé. Valentine Theater Show in Wie Eetgekerkie. Kromme Hoekstraat 136 1104 AK Amsterdam Zuidoost. Vrijdag 14 februari. Check it out. That is the Africa beauty. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Vandaag in de studio met mevrouw Melgerts. Mevrouw Melgerts, voordat we verder gaan, hoe gaat het met u? Nou, het lukt wel. Odi alasma. Sranamang, zowel Abrawatra. En go. Zende en go. Toch. Tegi abigiman, almachtige grand tangi. Voor a baby, saba baby tori, a baby no man gwe. Dat Brunswijk, VP, en de vrouw waka op en neer, niks niet happen. Wel, no there. Me actie alla de mama. Zowel Sranan Kondre Doro Si Abra Watra.
Lekude in gebed. Die a mama sa nooit kies a kans voor ontwater voor as zwangerschap. Die zwanger als kraamvrouw. A mama sa kies a baby dat jere dat we een probleem aan de. Dat a chimus go na abra watra. Maar de man zei lolo no e do verkiezing na abi money voor zinin kwe. A mama sa paus ontwater, relax de spieren moet ontspannen. Sa na kies a kans. Sa gona abrasi, sa gona francais. Wa mama e waka so. Fu apchin sa gado jeng. Dat ik kan horen neem. Wel, gado du Euroko. No de ayo disi. Apchin de tapa operatietafel. Tapa doti fusranam. Wauw. Dat rasaka kom. Tidena dinsdag. Monday en dat rasaka kom. En no apchin. Chimei. Maar mooi chimeisje. De ondero aan nefi. Na ondersteuning voor haar. Tatana loopt toe. Met actie ala de man dat toen gooi gebed. Ala de mama dat toen gooi gebed. Ala de mama dat denkbeeldig we brasa aan mama. Fuji akrakti. Dat akande aan mama sa awandegi in team. Dus daarom is taki ego boom. Alleen om dan begi dat awakaboom. En dat later, die of Tamara Chinkas dolik mevrouw Melchers, voor op die rechten, maar dat kan door op contra regering zijn, denk ik, trafassie. Verder, me want hij ding Sranamang, zowel Abrasi, no nawang mina sap van mijn moskaring, postkantoor. Mevrouw Melchers, first we gaan naar een postkantoor. Net ako mi ide, wato di bede fuyu na nga wan leefwacht, wat true websa voor a leefwacht van minister. Hoe zat het daar? Wie heeft u al wat gehoord daarvan? Ja, wat true websa, au leefwacht no besap san impressie. Want mina met true bina en schreef mina bede in een lijn schreef. Maar sami wan tegen de arkimang is dat mi charingo na Keizerstraat, mi charatorigo na Fesi. En de man van Keizerstraat tegen me dat zou gebeuren. De wanluku het soort nesi eigenlijk komt dat je zo na fasi, soort nesi akmopo. Want if akmopo voor Allegre dragen voor dat Tori moest go tafra voor militaire politie. Maar moet tegen de argument zo voeren sali def do no. Dat mi sabat mi sakatori drapen, mi go moro fara, mi go na edemang voor leefwacht, voor sociale zaken, voor actie van waka. Maar no zo voor no today dat fanning een case, maar soms moet je keuze maken. En met kiezen voor jepi seka jepi. Belangrijk is een volksap, zo'n leefwacht. Alla minister, maar dat is maar abi en die sap, dat is de taak. Dus dat nu aan dat visie dankjewel dat hij stelt een vraag, omdat het vaak gevraagd wordt van waka alamala. Atori de tapa voor de school doen en de school te ook een soort geleden de ade de komoro varen. Dus dat hij. Oké, en we zien ook dat Monika no de abonnie epai. En postkantoor lek van tak mevrouw Melchers druk no de. Maar misref temerreep sa postkantoor en misschien a drukte. Dan wordt het met de dag drukker en drukker. Agiselijk de smannen jeppie. Heb ik gelijk of is er wat anders aan de hand? Ja, dus kom tegen de argument. Het eerste deel voor een pijn. Dan sma meldde je aan minister dat je arki. Tegen dat je beleid nog moet je nog een arki.
Ik go, man meldde aan, de man bel me voor een rolstoel, die een vrouw sa voeten amputeer. Ik dacht, alati, mi no man vind een rolstoel, maar samsa, een man kan een weri, a pote vrouw in een wadi, a chara vrouw go. Maar na voor juru man ding. Dus ik denk dat we schrijven, dat is mijn best toondraap ik bij een postkantoor. Voor juru man ding, en er waren 3 mensen voor haar. De 3 sma bij de vis in. Toch? Dus de actieschrift afzijden. Ik ben tegen minister, ik ben tegen dat we kunnen naar desma nog kunnen ono. Want drap is pang. If you ook naar de wijkkantoro, dan actoren die niet vinden plaats. Want het loopt niet. De mensen krijgen wel hun geld, dus massa je roep op. Tenemos klaar te de klaar te de Tamara de Godoro. Dus dan heb je obstakel dat de massa moet go tweede day. Nee, je hebt nafa, want eerste day naar tweede day. Dus maar voor eerste day, ik go mee naar tweede day. Sade ook gaande naar een situatie voor een griep. Meneer contact netjes, minister Ramadi van Volksgezondheid. Wanneer gaat u inspringen? U geeft aan zelf dat we een epidemie deed. En u schrijft taki dat kan de lockdown ook komen. Maar in Europa, na een preventieve in Europa voor voorkomen dat een griep panja Israël. If you look at ruimte voor postkantoor, dat alleen komt, dat is maar knap in alleen, omdat we nog alweer berichten, en altijd alweer een bericht klopt. Maar if je organiseert een sani, dat je luku alweer bericht voor luku van alleen ook kom, veel moet passen aan. Dus die meneer actori, mondneuskapjes, dan gaan naar postkantoor, dan mi lange prati mondkapjes gidesma. Zo een eye-opener voor de massa abaleden, voor sorry dat ewan me zijn jullie bezig. De man put mondneuskapjes, met tegen de grantami, toen een man en een vrouw leg me uit, maar dat per die few day, met tegen de grantami, toch, wat je leert uit, met dat grantami, maar me hoor me zo bezig dat je me lukt misreven, me put een mondkapje. Wat er ook speelt is dat een minister, u heeft mensen daar die werken en ze nemen 500 SRD, hè, minister. Als u wil mag je me laten roepen. 500 SRD, want maar het paai voor eerder aan bod. Dus als het ware na, want chuku is er niet eraf. Alla zei chuku dik. 500 SRD. Ik heb u gezegd, wanneer u mij niet ziet, zijn mijn mensen daar. 500 SND, dat komen mensen maar dit. Om men als mij verdient, maar daarna ga je het niet geven. Alleen maar aan dat ze laten lid van u op double check, op een double check, dat je ziet, suma na suma. En ik wil go woensdag, ik meldde me aan naar VP, ik weet dat ik ga naar VP, naar een team voor belangenbehartiging. VP. Het blijkt dat je geen secretaresse hebt. Want ik wakker 3 voor die. De man dacht in een secretaresse. Want dan tegen me, if you want in, dan gaan in een osso. Drapen me go meeting. Ik dacht wel, if me go naar osso naar een, dat in een Brunswijk me. Maar nou me af VP van nou, dus me dit op een juiste plek. Woensdag me go. Want het blijkt dat je op de woensdag afspraken moet maken, de ministerraadvergadering. Dan VP op een persconferentie. Op een biggie persconferentie, nou, biggie persconferentie. Maar dat samsa, dan nou die me wat tak na in. Dat een man zei met afspraken op de woensdag. Tegen me dat ook een vergadering, raad van minister, dan moet je een broodje zo. Omdat je dus doen naar de minister, zou even tegen wat nog leg horen, dat niet klopt. Dus dan moet je no de, om pot
VP in een waggie. Ina alleen no de putte in een waggie. Door de lange postkantoor voor Luku voor een onmenselijkheid, een onmenselijke behandeling. Dat is mijn kiezen. Want je don't tak naar een minister voor sociale zaken, ze verteren een verhaal dat het loopt, maar het loopt niet. Samen tegen de argument toe is dat een voorlichting ontbreekt, minister. Omdat er is maar een bel, dat is maar tak ja van de man afkomen wijnen. De man afkomen wijnen, maar de man doet aan registratie naar para. Dat uno te use maar de, uno moet leggen uit. If you doet verhuizing naar komen wijnen, in doet verhuizing naar komen, of dat die naar komen wijnen, en die doet aanvraag naar para, dan naar para ja bibliotheek aan money. Dus het lijkt goed te gaan, maar het gaat niet. Wat ik wel wil meegeven, we teer de money wel voor dit maand. De money uit, klopt. Trouwens kies 30.000, trouwens kies 43.000. Dan wil ik overstappen naar meneer Santoki. U heeft gezegd, u heeft dat geld opgespaard voor die mensen. U bent, ik heb geen naam voor u. U bent schaamteloos. Dat je actie hebt voor condom 5 jaar. Dus je pina desma, dat je tegen desma, lek van je minister Taki, met opzet, alleen aan wateroverlast vindt plaats. Dat je tegen desma, dat je pina unu, want 11 maanden mannen kies money, denk gepensioneerden zowel de AOV'ers, 11 maanden. Babyvoeding na man bij omdat je kiesa kinderbijslag voor bij een babyvoeding. Dresi na man bij omdat je kiezen. De man sa dialyseer trouwens ta also omdat je na money voor een taxi voor dialyseer. Schaamt u zich niet. U bent een schaamteloze president die ik ooit heb gezien. Zelf hoe die meneer die gekozen is bij een farmering naar Amerika. Trump. Dat als ik een wisseling moet doen, dan laat ik Trump hier komen en dan laat ik jou daar gaan laten je aftakelen. Want ik kan me niet begrijpen. Dus die meneer weet hij wel wat hij zegt. Hij heeft geld opgespaard. Die mensen hebben gelden gehad, ja. 30.000, 43.000. En we hebben berekend trouwens een AOV. Nee, mensen met een beperking mogen naar de 1800. Dus dat was taki. 11 maanden of 18 maanden, dus maar dat een kies money, plus de kies 1800. Dus we teren dit maar en we leggen dit maar uit. En ik zou vragen, met alle respect, u vraagt om 5 jaar te zitten, het volk vraagt, maak ons gelukkig om te bedanken om te gaan zitten. Dus ik begrijp die hele regering niet. Ik ga niet praten over dit en dat. Ze hebben nog 13 weken te zitten, geloof ik. Ik wil niet meer praten over maanden. Maar met wat actie de argument, hoe boem ze de man en legt hem uit. De man dat ze willen nog 5 jaar. Ze aman doen, aman pina unu, dat is spaar amonifoon. Dat is de grootste leugen. Want hij heeft zelf gezegd dat er corruptie is gepleegd. Dekyo krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampum fui ala. Dus daar zie je meneer Santoki dat u weer voor het volk jokt. Want u heeft gezegd er wordt corruptie gepleegd. Ja? En wat ik wil aangeven is dat de Dorosini, want ze gaan nu naar Brokopondo, naar Para gaan ze. Maar met wat actie de man voor de inheemse, naar de Maroon, motak Maroon, motak Jukasema, want dit heb je wel een mooi woord te doen dat ons is na sabi dat na uno de bedoel, toch? Met accident, begin accidents maar sa de kompai, want alles aan de pai doen, kinderbijslag, huishouding, vanning, mensen met een beperking, alles aan de moest pai.
Lik de man leggen uit soort money. Vooraf soort money door pai doen. Dat hij de pai money doen. Dan melden vooraf dat we kan make een berekening doen. Voor leg uit om mijn money. Dit maar ook kiezen. Het lijkt te gaan bij Monicata. Maar wanneer Suriname en de buitenlanders langs gaan, ieder vraagt wat er aan de hand is. Dus het is mensonterend. En nou ja, er valt niet veel te praten over die Monicata. Het gaat niet hoor minister, gaat u evalueren. Het gaat niet, ik zag een van die adviseurs foto maken op afstand. Ik denk niet dat hij denkt dat het van je Kalimaka, wat die mensen doen, propaganda, wat ze doen. Wanneer ze de mensen roepen. Toen hij jarig was, had hij ook een soort, hoe je dat weet, een massameeting. Een massameeting. Dus afstand, maar niet dat safe zijn. Dus ik denk dat het een massameting is. Dan wil ik even stappen, minister. Ik heb u gezegd, sociale zaken bestaat niet meer. U moet gaan werken aan de mensen hun, aan de mitaki, u moet gaan werken aan die mensen hun vrijstelling van water, elektriciteit, olie, woning, want de mensen betalen keihard. En dan wil ik overstappen naar de verzekeringspasje en babyvoeding. Mevrouw Sadio, ik heb gezegd dat mijn vena Olopode. U heeft me nog niet gezien, maar u gaat me zien. Is mevrouw Sadio, ex-directeur van RGD. En ik ben nagegaan hoe u heeft gewerkt. U werkt net als deze regering, u heeft gewerkt net als deze regering. Dus u begrijpt u helemaal. Wat er is, er staat hier, u stuurt berichten voor de mensen. En met vriendelijke groet, afdeling administratie, project, babyvoeding, minister van Volksgezondheid Suriname. Maar, deze man normaal vind ik nog zien. Nog zien, mama kan vinden van bij de Naslands of wat aan de Naslands. U gaat me binnenkort zien met een paar mensen, omdat Misabi PUD. Wat er is, men heeft gevraagd om, het was men heeft het verlengd van 31 januari tot februari. Ik wil weten op grond waarvan men het verlengd heeft. Want wij hebben ontdekt, wat ik zei, de mensen kregen geen geld. Dus die onthouding, Santoki, de onthouding, ik doe naar de smatak is paar de money, heeft teweeggebracht, ik put dit in paiement. De mensen kregen dat geld niet om babyvoeding te gaan kopen. Die vrouw die uit huis is gezet uit die man, die is opgenomen in het ziekenhuis. Ze heeft zelf gezegd wat de ziektebeeld is. En daarvoor we gaan naar AVP, voor actie AVP van, we gaan naar een probleem voor een oplossing. Mevrouw Welgers, die mevrouw met sikkelcellen, is toch uit haar huis gehaald? Ze zijn bezig, nog niet uit haar huis gehaald, ze ligt in het ziekenhuis. En op grond daarvan, met belong, voor naar VP, voor naar een oplossing, omdat een oplossing deed. Die vrouw zou dat geld moeten hebben, geloof ik. Ze gaat het krijgen. Ja. Maar ze moest iemand machtigen. Maar, en u begrijpt me toch, je gaat met de oplossing en dan wordt er een poppenkast persconferentie gehouden dat op niks slaat. Je gaat mensen woningen geven, je gaat mensen dat geven. En anderen hebben mij gezegd, ik praat even naar het volk toe, laat je niet misleiden. Ja, ik heb een beschikking gehad met Roko. Die verstand dat de man taki de namatiks maar in dienst. Vanaf Bronto. Dat soort beschikking je kiest nou, want je hebt een vaste baan. Jullie worden allemaal in de maling genomen. Ik weet dat jullie zorgen hebben, dat jullie iets willen doen. Maar ik des man horen als foto. En we gaan weer vragen, straks woensdag, voor een gesprek. Want we willen een oplossing hebben. Want no oplossing naar dit. Dus we willen een oplossing.
over de verzekeringspasje. Het is heel mooi wat men doet. Er is vanwege ziekte, ik weet het niet, ze hebben weer nieuwe mensen getraind, deze korte periode, is dat deze man kiest de kaarten. Die mensen krijgen hun kaarten, die mensen dienen in. De man dient in volgens wachttijd van de Ramadan. Dat ineens de man kon siki, dat je geeft aan de desma siki, dan de man schrijft van bericht. Wat is de medische verklaring? Ik dacht, hoe is het in Rokoboom? Look het ding, een vrouw vraagt je aan. Die vrouw is ziek, wat voor medische verklaring? Die vrouw heeft geen kaart om naar de dokter te gaan. We hebben zelf mensen die heel erg ziek zijn. Meneer Santoki, maar vanwege je spaart voor ons. Toch? Ze hebben geen geld om de drempelkosten te betalen. Ze gaan niet. Ons medisch team moet soms rennen om verband of zo'n beetje te helpen. Die diabetes, ze gaan niet. Het is een grote puin. Dus men moet geen denken om zand erover te zetten van dat het werkt. En ik schaam me voor deze regering. Dus wat ik feitelijk wil doen, toch? Ik wil niet eens meer praten. Ik wil niet meer praten omdat ze jokken voor het volk. Ze benadelen het volk. Je hebt de minister van, hoe heet het weer? Van OW, die gezegd heeft dat hij ons afstraft. Je hebt een president die ons zegt hij straft ons af om ons die Monicata dat geld niet te geven, want hij heeft gespaard voor ons. Schaam je niet. Wat heb je IMF allemaal verteld? Je bent een leugenaar geweest naar IMF. IMF-afdeling, wat doen jullie? Toch? En wat er is dat, los van dat, we worden afgestraft vanwege een vuil dat een maand niet is opgehaald. Waarom? Waarom doen ze het om de 2 dagen? Omdat de vrij gaat in de zakken, dat een proces er ontstaat voor vrij en leggen ik zie dat een wormtoestand er ontstaat. Je hebt een maand lang een worm wat uit een worm. Een worm is trouw vrij. Nu heb je een vliegenplaag overal. Je hebt een mosquitoplaag overal. Wateroverlast van zo heb je me niet. Dan vraag ik me af, meneer van OW, de minister, die zich minister noemt, als alleen maar zieke ministers hebben wij, sorry, is dat ik rij nu Johannes Moengrastraat. Ik dacht bij mezelf, wat doe je mij aan? Hoe is die minister? Noor Mohammed, meneer Noor Mohammed. Meneer Noor Mohammed, wat doet u ons aan? Ik rij een Fit, een Honda Fit. Ik ben niet voor Safana Rally. Wat doet die man? Misschien staat u er niet bij stil. Gaat u rijden? Er is een stuk inderdaad. Er wordt gewerkt, maar men maakt niet af. En vooral in de avonduren. Er ontstaat een drempel, omdat ineens je zakken gugug. Minister, ik ben ook krimi, ja. Want mochami wagi go, luku, sa mankeri. Dan er is bewijs. Overal waar er wordt gewerkt, wij hebben geen Safana Rally. Wil je Safana Rally, ongope we vernietigd. Nou, dan kan ze nog drapen, want daar ben ik ook deelbed aan. Maar zoek een veld, per Oekansani. Safana Rally, dat hebben wij nu momenteel. Ik wil vragen aan het volk. Ik heb jullie gezegd, deze vrouw heeft 5 jaar geen pensioen gehad. Deze vrouw kan niemand aantonen dat ik money Fusma. Dit is maar wat die sani nutritie weet het. Me zenden de gestort drapen. If de maar wat die sani me zenden die wan geval per misabi wan gezin de nyangne de. En dan krijg ik gisteren een telefoontje van een zwangere vrouw van 6 maanden. Zusters toch, foei. Ik vind als het werkelijk zo is, kunnen jullie je uniforms keuren en netjes gaan zitten in deze regering, de banken van de regering. Die vrouw is 6 maanden zwanger. Jullie nemen 500, is het zo 500 money go? Moro he there.
Die vrouw belt me op en ik zeg van waar heb je mijn nummer? Atak vrouw, mijn actie van zuster. Atak akayek me. Mami moest payen 500 SRD. Mami tak me naba money. 60 moon. Nooit 60 moon zwangerschap. Nooit aan de doro datra. Juna wan, i weer een uniform, want dan moet voorzichtig zijn. En dan alles maar zij weer wetty naar zuster. Toch? Dus laat me eerlijk zijn. Laat me zeggen mijn verontschuldiging. Dat ben tak zo. Want dan allemaal zou weer wetty naar zuster. Maar dit is maar zijn sabi. If je weer wel weet, roeko of wat weet, je naar zuster of je naar dochter. Maar de persoon die vrouw heeft geholpen, ik kom achter je aan. Waarom? 6 maanden. Nooit afvrouw me qua echo. Dat je tijd afvrouw aan paai 500 SRD. Dat daar vrouw tak aan een money, dat je tak in een man je pin. Dat is een tori. Maar waarvoor moet die vrouw eigenlijk er 500 geven? Voor je pin en een kaart. Oh. En laat me jullie zeggen, Arkiman. Te wans ma tak o jepi. Am te je suma o jepi. Even tak mevrouw Melgers dan gratis. Mevrouw Melgers net tik money na gratis. En mevrouw, dus massa sabi, en mevrouw Melgers wat probleem de. Mine hier mevrouw Melgers op. Want mina wa instrument voor gado met takking. En mi ben godvrezend. En het is niet door naar visie. De parlementaris en allemaal ze rekenen nyande ma money. Uwan libi in bigi auto. Nanga in osso. Temi go. Te gado kom karmi moet ik niet zeggen, geef me nog een kans. Ik van weer actie, geef me nog een kans naar het volk. Wat ik ga doen, toch wat ik heel erg vind, is dat er is een epidemie aan corruptie. En men heeft het nu gegooid aan de Bali-medewerkers. Men heeft het gegooid aan de werkers. Werkers die werken voor sociale zaken, die structuur moet brengen voor rust, die nemen 500 SRD. Het gaat helemaal niet. Ik vraag aan het volk, letten jullie op elkaar. Une lek man misbruik uno. Une lek man take biggie money. Wie zo tori, mijn nummer naar 855-1931. Wie soort fraude de maar wat money? Bel me. Ik weet dat ik meer werk naar me toe trek, maar bel me. Want men moet ophouden aan de laatste fase van corruptie. Ik wil zeggen tegen het volk, ik heb het een en ander uitgelegd, ook over Amonicarta, dat indien een Sani, een rutnummer moet ik eigenlijk doorgeven. Ik zal vragen om rutnummer te plaatsen, mag het? Dat jullie Rut kunnen bellen als het gaat om sociale zaken, als het gaat om Monicarta, als het gaat om babyvoeding, Saskia. Nummer gaan jullie krijgen. En ik wil jullie vragen, letten jullie op elkaar. De mensen van babyvoeding, mevrouw Sadju. Niet alle RGD-polies hebben babyvoeding gehad. Ik blijf je volgen, maar ik wil een persoonlijk gesprek met u hebben. En dan zal het volk het weten wat zich allemaal voordoet. Ik tegen Grantangi even niet mag, ik doe een chateau, toch? Omdat Amonicarta situatie lijkt goed te gaan, maar het gaat niet goed. Het gaat goed wanneer de mensen vlekkeloos daar gaan, hun kaart krijgen, vlekkeloos naar Postpaarbank, hun geld krijgen, maar niet dat ze toch via een andere hoek dat er corruptie wordt gepleegd. Dus die corruptie blijft. Dan kan ik niet zeggen dat het geslaagd is. Dus dat nu wat tegen dit maar. We letten tapus revi, we kiezen nummer voor Rit, we kiezen nummer voor Saskia en ons dom. Mevrouw Melgers met het team die werkt gratis. Ja, une take money. En dat neem en we tegen Grantani en we actie de mama, une vergiti, a jong mama, sa abu fanolu, sa abu warang fanolu. En van, ik ga straks, ik hoef niet te gaan, want hij heeft geen secretaresse. Woensdag ga ik weer naar de VP om een afspraak te maken. Want hij moet ons aanhoren. Dus dat na, samen wat je visie. Kijkers, dat was mevrouw Melgers over de verschillende problematieken in Suriname. Monicartas bijvoorbeeld en ook de babyvoeding. Mevrouw Melgers, dank u wel voor uw tijd. En
we hopen dat de eerstvolgende regering dan vlekkeloos zal werken. De eerstvolgende regering moeten niet die nieuwe mensen zijn. We want tegen de smaak, als ik mag, we want tegen de arkima, ik doe ze niet tekort. Omdat uno mine yoku, u kan go alla de sani mina, unde na veld. Want nieuwe partij zijn de sap, want we hebben met amateurs gewerkt. De mensen die nu komen gaan stage lopen. If de ko in een troep die zien, gaat het erger worden. Laten we ons verstand gebruiken en stemmen. Ik zeg niet voor wie men moet stemmen, maar ik zeg het wel. Stem op mensen die al wat inzicht hebben in het sociaal-maatschappelijk van Suriname. Een nieuwe partij gaat het niet kunnen doen. De jonge mannen, je hoort ze. Anderen krijgen al winterse spelen. En we hebben al genoeg gewerkt met Wintisma in het assemblee overal. Met alle respect voor het cultuurgedeelte. Maar men maakt misbruik van. Dus gebruik je verstand. Ik zeg niet stem voor die. Maar ik zeg wel, werk deze regering weg. Dat mag ik wel zeggen. Grand Tani. Mevrouw Melgerts, Kulturu TV. Ik ben Krishna Lakpat en ik wens u een fijne dag verder. Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati, Srana. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Srevi, una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. www.kulturu.com for the generation them.